persman Mark van der Lee. En Mark, eindelijk, het is zover. Je mag iets zeggen over de pers. Je mag ons de maat nemen. Onder de noemer, eindelijk vrij uitspreken. Neem de microfoon. Dankjewel, Marcel. Ja, in communicatie hebben ze het wel eens over een helikopterview. Dat nemen ze bij de Volkskrant wel erg letterlijk. Goed, eindelijk vrij uitgesproken. Of eindelijk vrij uitgesproken. Ik maak me zorgen. Wat moet ik met zo'n titel waarmee ik eigenlijk alle kanten op kan? Eindelijk iets uitspreken. Eindelijk vrij uitspreken. U zegt het maar. Het is wel een titel die duidelijkheid en eerlijkheid suggereert. En daarmee raak ik de kern van de relatie tussen journalisten en mensen die zijn belast met de communicatie binnen een bedrijf of een organisatie. Het is een relatie die vaak op gespannen voet staat. Want in de ogen van journalisten zijn communicatiemanagers of woordvoerders onbetrouwbaar. Ik zeg het generaliseren. Het is eigenlijk zoiets als Duitsers die geen humor hebben en Nederlanders die zuinig zijn. Want volgens journalisten vertelt het bedrijfsleven de waarheid niet. Ze manipuleren en hun woord is niet te vertrouwen. Zoals een journalist het eens een keer zei, ach, jij hoort bij de andere kant. Daarmee zijn eigen mening als de enige juiste bevestiging. Omgekeerd zijn journalisten in de ogen van communicatiemensen ook onbetrouwbaar. In positieve verhalen en goed nieuws zijn ze niet geïnteresseerd. Ze hebben geen idee waar ze het over hebben. En ze hebben de diepgang van een platbodem. Dit probleem is niet op te lossen wanneer vooringenomen standpunten worden gekoesterd. En wanneer berichtgeving en verslaggeving eenzijdig blijven. Wie een goede verstandhouding wil tussen journalisten en communicatiemensen, die moet daar continu aan werken. Eigenlijk kun je het vergelijken met een labrelatie, een goede labrelatie. De basis is vertrouwen en je moet er continu in blijven investeren. Een goede relatie die begint met respect voor elkaars functie en taak en met kennis van ander. Een beursgenoteerd bedrijf is gebonden aan allerlei wettelijke richtlijnen. Als je dat als journalist niet weet en er geen begrip voor hebt, dan bouw je nooit een goede relatie op. Omgekeerd, als je als bedrijf alleen het positieve nieuws wenst te melden, dan mag je ook niet verwachten dat de journalist je gaat vertrouwen. Ze weten al lang dat het paradijs op aarde niet meer bestaat. Een goede relatie die begint wat mij betreft met respect en kennis, met een open blik en de wil om elkaar te begrijpen en samen iets goeds te maken. Om terug te komen op mijn eerste zin, ik maak me zorgen. Ik maak me zorgen om het gebrek aan kennis bij media over de branche en het bedrijf waarvoor ik werk. Over de vooringenomen standpunten die meestal niet zijn gebaseerd op eigen waarneming en onderzoek. Of over het gebrek aan historisch besef. Over de bezuinigingen bij media, waardoor het voor journalisten steeds moeilijker wordt om hun werk goed en naar behoren uit te voeren. En over het wederzijdse respect, dat lijkt te verdwijnen. En dan heb ik het niet alleen over de algemene media. Oké? Daar is de kennis over onze branche en onze bedrijven ronduit bedroevend. En je kijkt als journalist, kijk je wel uit, om vrijuit te zeggen dat je respect hebt voor onze branche en onze bedrijven. Je bent immers een outcast of dierenbeul voor je het weet. Ik zie het ook bij vakjournalisten en ik vind dat een zorgelijke ontwikkeling. Ik maak me ook zorgen om bedrijven en organisaties die alleen bereikbaar zijn voor journalisten als er iets aardigs valt te melden. De media zijn immers links en dus niet te vertrouwen. Dus houden we ons gedijst. En ik maak me zorgen over het gebrek aan kennis, moed en wil om die goede relatie op te bouwen. Toch ga ik niet, ondanks
al veel zorg die ik al heb uitgesproken, zorgelijk door het leven. Integendeel. Ik leef in een vrij land. Ik werk in een geweldige branche en bij een fantastisch bedrijf, waarin ik vrijuit en uitgesproken kan en mag spreken. Eindelijk? Nee. Want het mocht en kon altijd al en ik heb het ook nooit anders gedaan. Journalisten en communicatiemensen hebben een labrelatie. We hebben elkaar nodig. We leven apart, maar trekken samen op. Met respect voor elkaar, met kennis over elkaar, op basis van openheid en vertrouwen. Het debat en meningsverschillen daarbij niet schuwend. Kunnen we dat realiseren? Eindelijk? Vrij spreken? Uitgesproken.